Ja, goeie, wij werden een videobesprek en dit keer zien we zien naar de nieuwste bundel van Bartle Laverman, een echte Fries die het uitgeven is bij Hispel. En de ondertitel is Gedichten en schilderijen en het heet van schilderijen omdat de titels die zijn schilderijen dragen dus Nederlandstalig binnen. Ik heb verder net een heel soort verstoring van schilderijen, dus daar zal ik verder net op ingaan. Feit is wel dat ik zijn werk wil laaien maaien. Maar wij zullen het dus gehoord hebben hoe zien gedichten verzels. En dan wil ik beginnen met het openingsgedicht dat ook de titel draagt, een echte Fries, Likos dus de bondel. En daar wil ik allereerst even een liedfragment uit voorlezen. Ik ken het zielenvolksgenoten, geen halve sterrenkruis stiert me mijn rechtbaand. Van keetsen ha ik geen snars begrepen, en leppen is om mij wie net bestegen. Een hinder is te groot van mij. Ik houd het graag bij skiep en kei, maar eer ha ik een leerpaai voen. En daarom, zo pleit ik voor hem, sluit mij in je mijn skip en neem mij in je van huis. Waarom ga ik nou dit fragment kiezen? Het is omdat ik me er zelfs wel in vinden kan, want ik kan zelfs ook net keertje of vier leppen. En nou ja, ik ben zelfs te jong om een halve sterrenkruisje te hebben. En ik wel aardig vind ik is dat hij dat uitkogen term minskip hier op een hak neemt. Wat er wel vaker doet, omdat er zelfs een gedicht had wat de titel minskip draagt. En dat is naar mijn idee ook wel sprekend, omdat hij dus zulke dingen dan... Ik wil horen dingen dan eens maar humor wat beslaat. Over het algemeen is de poëzie van Laverman in deze bundel nou ja, wel aardig makkelijk na te komen. Het is wel vrij dicht, dus men hoeft net het echt een paar keer oor te lezen om echt te zien van hey, wat wil de dichter nou eens sissen. En nou ja, ik zei het al dat er dan ik wel dingen met humor brengt. En het is benamen dat er dan aan het eind dan een omkeer in zijn versen had. En dat is dus dan, nou ja, humoristisch. Al moet ik wel eerlijk zeggen dat het de ene keer beter werkt als de andere keer. Wanneer het dan net werkt, had het ook wel eens een beetje wat flauwigs. En daar wil ik allereerst even een gedicht van voorlezen dat het naar mijn idee net zo heel goed werkt. En dat is het gedicht Tredje 44. Tredje 44. Het lieke wel als wienen wie on het meen. Zo sloegen u zijn zuiver tegelijk oer het somploon. De koppen van de grinders, die van oer het grote water onlonen wienen. Wie? Wend om te slachtjen, us barig, de oude ko, het bollekjeltje, wie net oeral te kraaien, van haren bloed op us baaitje. En doet het dingen wie er bier. Maar dan een voorbeeld dat het dan wel maar werkt. En dat is het gedicht Dit Mansje. En dan meen ik dat Cornelis van der Wal het copyright hier op Mansje. Maar ik Laverman broekt Mansje wel in zijn versen. Maar nou dus eerst het gedicht even. Nou nog een mansje. Zonder schuld of kwee. 10 weken in dit Friese loon. En nog altijd laakt er. Straks ziet er pier, zo grut en lelijk. Hij soormittert skipvolk van een oren stam zonder betingst het koude zoute water in. Zijn holle hakker zwut is grutste reliquie, teken van Frexit. En like zijn, daar vind ik dus dat het dan beter werkt, maar dat is vanzelfs ook aan jou om daarover te oordelen dat het al of net het geval is. Maar Laverman had ook wel gedichten erin die wat meer te rieden lieten lezen. En ik moet eerlijk zeggen dat we die gedichten wat meer aanspreken, omdat er naar mijn idee wat meer uit te halen is. En ik zou jou bespreken net wijzen, had ik daar net even een voorbeeld van voorlezen zou. En dat is Jestlied. Kom, jij de hoen van tafel, draai de thermostaat omheeg. Tutsje de lippen van die vanken en versoep in haar glas wien. Dit is een jong, om waai te worden, zonder een kroem bestekkelijk praat, al wat zijn is, wordt vergeten. Nee, het is hier om mij te nemen,
Scoor de boesen er maar uit. En als de bel giet, doch net iepen. Maar vrees je schoolplak in een tijd. Nou, de algemene conclusie kan wezen dat Laverman vrij toegankelijke poëzie schreeuwt. Dus als je daarvan horen, dan moet je vooral de bundel van Laverman aantuigen. En het is vooral een mooie bundel omdat er dus zijn schilderijen in opgenomen worden. Dus al met al is het een hele mooie bundel worden naar mijn idee. Dus dat wie Bartle Laverman een echte Fries.